Tot de storm is de spits opbrutsen, zeg maar de wind en alles is naar beneden te vallen. En het binnenwerk is daardoor heel erg stikken gegaan. En om daar goed bij te kunnen is er een meter of 2-3 van de spits opbrutsen. En als het binnenwerk weer helemaal repareerd, zodat de hele pen en de constructie voor boven weer stevig en weer makkelijk is. En nou weer toch bezig zijn, gaan ze vandaar het hele lei erop hellen. En de hele punt en weer opnieuw lijn weer op lijn en weer opbouwd. Man die we te stegen om de wettenparten weer oprutsen. Deze toer kinderen dan weer 100 jaar zien aan. Maar dat geldt net voor de hele wettenparten. De kans is groot dat die takomier weer in de stegen zit. Ja, het is gewoon aan het onderhouden. Dus doen we niks, dan wordt het achteruit en dat wil je net. Dus het is er weer aan om goed onderhoud te plegen. En met name de orentoer, de tweede toer, de spits en gebeuren. Dat moeten we ook weer oppakken. Dus die zullen er ook aankomen binnenkort. Wanneer zit die weer in de stegens? Nou, ik denk dat we volgend jaar, als het financieel een beetje mee zitten, we dat dan die ook pakken.